Deze struik heeft van nature een bolvormige groei. En deze die blijft redelijk compact. Ik heb het hier over de spirea, maar wel een hele bijzondere. Elke uitloper die aan deze plant komt, die is rood. En daarna zullen ze verkleuren naar een mooie groene kleur. Ja, en dan die bloemen die erin zitten. Die beginnen in het voorjaar al en het gaat diep tot het najaar aan toe door. Als je deze in de tuin hebt staan, dan snoei je ze in maar. Sommige struiken bij ons in de tuin, ja, die worden echt te groot. En die moet je dus wat vaker gaan snoeien. Dat geldt niet voor dit struikje. Dit is er eentje die bloeit van juli tot en met oktober met prachtige gele bloemen. En hij blijft zeer compact, dus die hoef je niet te snoeien. Dit is de Hypericum Sunny Boulevard.